in het slaat. Cornelia is aan het werk in de groentetuin. Ze schept en skoffelt. Tomke en Romke stinden naar te sjen. Zo, dat is wel klaar. Nou zit ik nog wat grien te krijgen, verraast. Wat was dit, Tomke? Slatersworteltjes. Slaat. Mooi. Daar snij ik een kropje slaat voor de tuin. Nee, die net. Er zit een slak op. Wat hindert dat nou? Dan ben je toch net bang voor een slakje vol? Ik was je de groenten dadelijk en met alle beste voort. Als lekker slaat eten met tomaat en paprika. En mijn slaasaus. En een eiken. Toen hast al zin om wat Jerk wil. Ik zal gauw met eten beginnen. Een skofke letter zitten ze bij de tafel. Bakte jerpels, Zo. een gehaktbal en slaat. Lekker eten, Tomke. Lekker eten, Cornelia. Tomke eet eerst de gehaktbal op, dan de jerpeltjes. Oh, lekker. Het slaat bewaart er voor het laatst. Ineen giet de bel van de voet door. Oh, wat vervelend. Geknoot, we zitten te eten. Ik zal er gauw heen. Eet maar lekker terug, Tomke. Tomke pjukt wat slaatbledjes onder varken en doet ze in de moelen. Maar als er weer een hapje nemen zil, shot er wat vreemds op zijn boord lezen. Hé. Er zit een gek ding in mijn slaat. Weg. Romke springt op een stoel en koekeloert op een tafel. Dat maakt er sjen. Wat is het dan? Ja, ik weet het net. Het is lang en grien. En nou gurkje? Ja, zo liek het wel. Maar dan mijn pootjes. En nou gurk mijn pootjes? Wat kan het? Oh, ik weet het al. Het is een roep. Maar de varken schept er de roep voorzichtig uit het slaat. De roep beweegt net meer. We maken nog maar hinnen. Romke bedenkt een mooi grapke. Toch maar i Cornelia haar slaat. Zij vindt beest niet slaat net slim, zei ze. Oh, ja, dat is leuk. Tomke liet de roep op Cornelia haar bord vallen. Sa. Hij skepte wat slaapletjes oerhinnen. Kleer. Dan mat ze wachtje. Na een skofke komt Cornelia weerom. Wat duurde dat lang? Mast maar gauw eten, Cornelia. Ja. Begin maar met het slaat. Ja. Cornelia neemt eerst een hap van de jerpeltjes. Daarna eet ze de gehaktbal op. Dan schoot ze wat slaat op een varken. De roep shot ze net. Tomke en Romke zitten naar haar te sjen. Wanneer zoeken ze die roep nou vinden? Hoe staat die eten net meer, Tomke? Oh, jawel. Tomke begint gauw te eten. Maar hij houdt Cornelia goed in de gaten. Ze schept weer een varken vol slaat. De roep had ze nog heel tijd net jongen. Tomke vindt het zo spannend. Als Cornelia de moelen leeg had, krijgt ze nog wat slaat. Heerlijk. En weer shot ze de roep net. Nou, Het wordt Tomke te lang. Hij kan hem net langer stilhouden. Cornelia, hast u soms ek een augurkje in die slaat? Een augurkje? Nee, dat loopt net. Ze schept het slaat om en om. En dan? Hè? Dan shot ze de roep. Ja, daar is die augurkje. Cornelia schrikt ervan. Maar een vies gezicht, zei ze. Jakkes, nog een ta. Een roep in mijn eten. Ze schoot het boord dadelijk voort.
Ik heb niet je Sinnelieten meer. Maar dan shot ze het gezicht van Tomke en de kop van Romke. Wat had die een willen? Oh, je wist het. Hij stoot die roep op mijn boordlijn, Tomke. Ja, hij zie het in mijn slaat. Maar Tofies best in het slaat dan net slim. Mooi grapje van Tomke, Cornelia. Dan begint Cornelia te laitjen. Wat is toch een dikke boef, Tomke. Cornelia krijgt haar boord. Ze schoot de roep naar het slaat in een leeg skaaltje. Zo, ik hou me niet wel onderheen. Die vindt het wel lekker. En die roep dan? Die mooi zeg ik wel. Hen ben gek op beestjes. Maar Tomke bedenkt in niet wat betters. Maar ik die roep voor haar? Dan liet ik hem aan juf Klaske zien. En dan vertel ik haar van mijn grapje. Cornelia lakert. Nou, goed. Ze krijgt dadelijk een potje uit de kast. Daar komt de roep in. Nou, hier is die roep. Maar net stiekem in juf Klaske haar eten wij, hè? Nee. Nee. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.